debatteren over de gaswinning in Groningen, studiefinanciering en de radicalisering. Het gebeurde dinsdagmiddag tijdens de schoolfinale van het Model European Parliament, ook wel het MEP genoemd. MEP staat voor Model European Parliament, een Europese organisatie om middelbare scholieren betrokken te laten zijn bij Europese politiek. Provinciaal niveau, de eerste ronde, dan nationaal niveau en vervolgens internationaal. En hier sta je dus eigenlijk aan de basis van het MEP, de school en de 6 beste leerlingen gaan eind april een week naar Maastricht om over Europese politiek te debatteren. Tijdens het debat moet er formeel worden gesproken via de voorzitter. 4 groepen presenteerden een resolutie. Met sterke argumenten moeten ze de andere groepen zien te overtuigen. Wij hadden de studiefinanciering, die is afgeschaft. En dat je schulden krijgt doordat je veel moet lenen, zeg maar. We hebben in een groepje gewerkt vanochtend tot 12 uur. En gisteravond heb ik heel even iets op internet opgezocht. Ja, het viel me op dat de argumenten zeer sterk waren. En dat je, als je iets fout zei, dat je meteen werd gepakt. Ik zou graag willen vragen waarom het zo is dat mensen met rijkere ouders sneller zouden kunnen studeren dan studenten met minder rijke ouders. Ouders die zo'n bedrag moeilijk kunnen betalen, die helpen juist wij. Ja, we hebben goed onze resolutie naar voren kunnen brengen, want zij is aangenomen. En daar zijn we heel blij mee. Maar je ziet ook dat andere mensen daar heel anders tegenaan kijken. Maar het is fijn dat je kunt reageren wat je daar nou precies mee bedoelt en dat je daar ook de tijd voor krijgt. Mevrouw de voorzitter, radicale bewegingen gaan niet altijd over islamitische jongeren. Uiteindelijk werden er 6 leerlingen gekozen die het Bouwens gaan vertegenwoordigen tijdens het Model European Parliament in Maastricht. We vonden het erg goed gaan. Er zaten veel sterke kandidaten tussen, dus het was ook moeilijk om te kijken wie doorging. Dus we denken zeker dat we een sterk team eruit hebben gehaald die in Maastricht het Bouwens goed kan vertegenwoordigen. Jasmijn Naus, Fleur Berbe, Teun Kigge, Bas van de Mortel, Nawal Amhoush en Lotte van het Ooster waren volgens de jury de beste debaters. Ik vond het op zich wel goed gaan, maar toen het debat begon was ik wel echt aan het twijfelen, want er zaten echt hele goede tussen. Ja, ik had er eerst eigenlijk niet zo heel veel mee, want ik ben ook niet bij de voorrondes geweest. Maar ze hadden me eigenlijk gevraagd van, joh, je bent er zo goed in tijdens de les, probeer het nou toch een keer. En ik vind het eigenlijk gewoon superleuk na vandaag, dus ik ben wel blij dat ik heb meegedaan. We hebben ze gekozen op hun debatkwaliteiten. We zijn vandaag vooral gaan kijken hoe de mensen debatteren, of ze uit hun woorden komen, of ze goede standpunten hebben. En nog niet precies naar of ze veel weten over Europa, want dat komt vanzelf nog. Een van de doelstellingen van het MEP is om politiek voor jongeren interessant te maken. Onbekend maakt onbemind. En door leerlingen, natuurlijk ook via mijn vak maatschappijleer op school, maar ook via het MEP, met politiek in aanraking te brengen, gaan ze een drempel over. Je zou er verbaasd over staan dat leerlingen door deelname aan het MEP bijvoorbeeld een hele andere studiekeuze maken. Daar was het niet om begonnen, maar het laat wel zien hoeveel invloed het heeft als je een week lang met leerlingen praat over dit soort dingen en leerlingen serieus neemt. Ik vind politiek zeer interessant, maar ik weet niet of ik ambities heb om er later zelf ook in te gaan. Mijn zus heeft wel hier aan meegedaan en die zei dat het gewoon super leuk was. En toen dacht ik van dat ga ik ook doen. Waar verheug je het meest op daar? Om nieuwe mensen te leren kennen en samenwerking te kunnen gaan en zo andere ideeën bedenken voor problemen die er nu spelen. Was je nerveus? Ja, heel erg. Hoe zou dat straks zijn in Maastricht? 10 keer erger. Zeker. Je hebt nog eventjes om te oefenen. Ja, gelukkig wel. De Limburgse finale vindt plaats van 20 tot 23 april in Maastricht.